voorwaarts hadden wij ingekregen hier in Bergen een deel van de migratie. In de beginperiode waren dat vooral de Polen, de Italianen. Maar in 1964-65 is er een nieuwe golf van arbeidsmigranten naar België gekomen. De Marokkanen, Turken, Algerijnen, Tunesiërs. Vandaag, eigenlijk alleen volgend jaar, is het eigenlijk 50 jaar geleden dat die migratie uit die landen, waarmee België een bilaterale akkoorden heeft afgesloten, dat dat 50 jaar geleden is. Hè. Zij zijn naar hier gekomen in de tijd, naar hier gebracht, om hier te komen werken. Ondertussen hebben zij kinderen en kleinkinderen, ik zeg het juist, wij zijn ook producten van die migratie. Ik ben ze, veel van ons, ook hier in deze raad aanwezig, zijn we echte Borgerhoudenaren, echte Antwerpenaren, maar allemaal, of heel veel daarvan, made in Belgium, of made in Borgerhout, zelfs durf ik hier te stellen. En het is dus eigenlijk een mooie gelegenheid om natuurlijk zo'n jubileum van 50 jaar, dat deze mensen eigenlijk deel uitmaken van deze gemeenschap, een integraal deel uitmaken van de Borgerhoutse gemeenschap, om dat ook te vieren. Trouwens, niet alleen in Borgerhout, maar in Kansbergen zal dit ook gevierd worden. Op tal van heel wat organisaties zijn ondertussen begonnen met de voorbereidingen. Zo ook onder meer bijvoorbeeld de Turkse Unie, de Marokkaanse Unie en dergelijke meer. Die zijn en ook in andere steden is men bezig met allerlei zaken voor te bereiden om dit volgend jaar effectief ook te vieren. Mijn vragen zijn dan ook aan het districtscollege de volgende. Gaat het districtbestuur ook zelf initiatieven nemen om dit jubileum eigenlijk te vieren? Of activiteiten en festiviteiten te organiseren rond dit thema? Dat kan eventueel kan gekoppeld worden aan bestaande onderwerpen. Neem maar bijvoorbeeld de reuzenstoet, maar los daarvan kunnen er ook andere initiatieven genomen worden om dit te vieren. Kan de cultuurraad er ook bij betrokken worden? Het is nog een voorstel om zoveel mogelijk mensen en organisaties erbij te betrekken. Heeft het of zal het districtsbestuur daarvoor in zijn begroting ook de nodige middelen, financiële middelen voorzien om zulke projecten, soms zeer kleinschalig, soms wat groter, te ondersteunen? Een beetje ondersteunen, ik denk dat er ook hulp moet komen vanuit andere niveaus, dat ook kan. Bijvoorbeeld, bij wijze van voorbeeld wil ik een voorbeeld stellen dat de VD2 El Amal, een vrouwenorganisatie, dat die de gelegenheid van dat feest, van die 50 jaar migratie, willen zij ook een vrouwenfeest organiseren. Want dat kan ook liefst in samenwerking met Roma of in de Roma. En vandaar dus de vraag of dat het districtbestuur de aanvraag, die ondertussen ook al is ingediend, kan of zal ondersteunen, of op zijn minst positief wil bekijken, in welke mate dat het district ook de financiële en materiële ondersteuning kan bieden. Het, het kan ook materieel zijn, een stuk. En of dat er bijvoorbeeld in die materiële ondersteuning bijvoorbeeld mogelijk is om de districtstart die districtbestuur heeft in de Roma, om die bijvoorbeeld die af te staan aan de organisatie om dat feest te organiseren in de Roma. En of dat er financiële middelen zijn en wanneer dat er duidelijkheid kan komen over de financiële middelen voor dit project, maar evengoed voor andere projecten. Ik wil het uiteraard zuiver optrekken. Ik hoop ook dat het een feest wordt voor al die gemeenschappen die hier aanwezig zijn. Maar natuurlijk, die Malevrouwen zijn een grote groep. Zijn mensen van Marokkaanse origine, terwijl dat bijvoorbeeld in Bergen een grotere groep heeft van mensen van Turkse origine bijvoorbeeld. Tot daar mijn vraag. Zijn er andere kwesties die hierop mensen te reageren? Nee? Oké, dan gaan we naar het college. Ja, ik denk dat we allemaal wel mogen stellen. Dat 17 februari 1964 kan worden beschouwd als een symbolische datum voor hetgeen de Marokkaanse aanwezigheid in België in het algemeen betreft. En ook in Borgerhout in het bijzonder. Ook in Borgerhout vonden namelijk heel wat van deze zogenaamde gastarbeiders en gezinsleden een nieuw thuis. Het spreekt dan ook voor zich dat deze datum een belangrijke plaats inneemt in onze gemeenschappelijke Borgerhoutse geschiedenis. En het lijkt mij bij gevolg evident dat wij hieraan als district de nodige aandacht zullen besteden. Op dit moment bekijk ik samen met de cultuurdienst welke vorm dit engagement zal aannemen. Een aantal Borgerhoutse verenigingen en privépersonen is druk bezig evenementen voor te bereiden om deze gebeurtenis te herdenken. En het lijkt mij aangewezen om als district onze bijdrage te bepalen in functie van deze geplande activiteiten.
In het actieplan cultuur voor het komende jaar 2014, dat in het najaar van 2013 zal worden gepresenteerd, zal het dus niet ontbreken aan een project van 50 jaar Marokkaanse migratie. Dat voor dit project ook de nodige financiële middelen zullen worden voorzien in de begroting van 2014, lijkt mij bijgevolg vanzelfsprekend. Uiteraard vinden wij het als districtsbestuur belangrijk dat een dergelijk project breed wordt gedragen. Behalve voor de cultuurraad zien wij hierin dan ook een belangrijke rol weggelegd voor elke geïnteresseerde burgerhoudenaar die zich voor dit project wilt engageren. Voor hetgeen de vraag betreft over het vrouwenfeest van het VZW's El Anel en El Moestakbal, wil ik in het algemeen opmerken dat wij als districtsbestuur veel belang hechten aan evenementen die door burgerhoudenaren en voor alle burgerhoudenaren worden georganiseerd. Niet alleen kan hiervoor beroep worden gedaan op zogenaamde verenigingssubsidies, het district biedt ook de mogelijkheid aan om concrete activiteiten financieel te laten ondersteunen door projectsubsidies. In het verleden, meer bepaald in 2010, werden dergelijke subsidies al aangevraagd voor en toegekend aan het vrouwenfeest in de Rome. Mijn verwondering was dan ook groot dat deze vraag dit jaar niet via de geëigde weg aan het districtsbestuur werd gesteld, maar via een interpellatie door een lid van de oppositie op de agenda van deze districtsraad werd geplaatst. Aangezien de deadline voor de eerstvolgende projectsubsidies reeds op 1 maart valt, heb ik dan ook de vrijheid genomen om de betreffende VZW te contacteren en op de hoogte te brengen van de formaliteiten. Deze VZW gaat echter duidelijk te kennen, niet op de hoogte te zijn geweest van hetgeen, zo blijkt nu, een persoonlijk initiatief was van mevrouw Lanschi. Op geen enkel moment heb zij haar de vraag gesteld om in hun naam het district te vragen om financiële of logistieke steun. Ik wil erover duidelijk zijn, ik waardeer mevrouw Lanschi's inzet voor de Borgerhoutse berekening ten zeerste en ik wil ook heel graag met haar samenzitten over dit project dat mijns inziens de partijgrenzen overschrijdt. Maar ik wil haar toch verzoeken om in de toekomst ten eerste verenigingen die haar advies vragen betreffende de subsidieregelingen van het district door te verwijzen naar de bovendiensten, in dit geval dus de cultuurdienst of de vakschepen, en ten tweede pas in tweede instantie het college te interpelleren en niet enkel te doen wanneer zij hierover beschikt over een duidelijk mandaat van alle betrokken verenigingen. Eerst en vooral, ja, anders moet er daarvoor komen, mevrouw Lijn. Positief antwoorden dat er goed is dat u bereid bent om de nodige aandacht aan dit evenement te besteden. Ik heb het ook in zijn algemeenheid gevraagd dat dit een zaak is die in Borgerhout zeker gevierd moet worden. En dat opzicht is goed dat u zegt u gaat dat opnemen in de jaarplanning. Ik zal u daar voor de vaste tijden dan doe dat woord zonder zes op te mogen ondervragen. Ten tweede, dat u verwonderd bent dat er een vraag is ingediend en dat die niet via uw eigen kanalen zou ingediend zijn, voor alle duidelijkheid. Mevrouw Rauwsen, die vraag is wel degelijk ingediend. Het is een vraag ingediend, het is een subsidieaanvraag ingediend, vandaar dat ik de vraag gesteld. Maar was nog niet ingediend op het moment dat u de interpellatie hebt? Dan daar ben ik volgens het is in elk geval, voor alle duidelijkheid, sorry, het is niet een initiatief van mij of van mevrouw Rauwsen, zeker niet. Hè. Het is een initiatief van partners die rond de tafel zijn gegaan aan zitten samen met een vrouwenwerking. Dat is al duidelijk. Ik heb ook in mijn vraag ook gesproken over die betrokken zijn. U noemt ook al Moestakbal. Uiteraard is het ook goed en zou het nuttig zijn dat ook alle vrouwenwerkingen hier actief zijn, dat er ook zoveel mogelijk vrouwenwerkingen daarop aan meedoen. En dat, daar is ook nog geen enkel probleem om dat ook samen te doen. Maar het is zeker niet zo dat het niet via de geëigende kanalen zou gebeurd zijn, omdat het hier rechtstreeks is. Dus dat wil ik toch wel op de weg zetten. En die communicatie, ik vind ook dat u dat ook niet in mijn schoenen moet schuiven, alsof dat ik hier iets kom presenteren waarvan u nog niet af weet. Die vraag is ding, dat is ook niet mijn verantwoordelijkheid om die vraag, om te zorgen dat die vraag ingediend is. Dat was ook gebeurd, anders zou ik de vraag ons niet stellen. Ik heb de vraag gesteld in de ronde. Ik denk dat er ook wel andere kanalen zijn. Ik denk dat de vraag is ingediend en het absoluut op het democratisch recht is van iedereen en ook van de oppositie om over een aantal zaken die vraag, waar dat mensen vragen over gesteld hebben en of dat dan nu over hun stoep gaat of over een project, dat wij dat gewoon vragen mogen stellen. Natuurlijk, uiteraard moet u er in alle objectiviteit over beslissen. Dat is geen enkel probleem. Vandaar dat ik de vraag echt heb opengetrokken naar festiviteiten in Borgerhout in dat probleem. Dus ik hoop dat het eigenlijk niet wordt afgedaan als een, dat was niet een spelletje, was een spelletje.
tussen meerderheid en oppositie. Maar dat is niet mijn bedoeling. Mm-hmm. En vooral dat het belangrijk is dat hier nu de positieve kant wordt uitgehaald. En dat die 50 jaar bieding, dat dat wordt gevierd volgend jaar op 17 februari. Zelfs zal we dan op die dag op mijn verjaardag vieren. Maar los daarvan hoop ik ook dat we dat 50 jaar. Dan denk ik dat we mogen besluiten dat wij allebei dezelfde doel zouden stellen. Ja, we gaan naar de.